Iaô, Kadochikov, com deporte. E duas pessoas de Baseball Summer Classic tomam lugar na Terra del Sol, com invitado ng Dirk Kuyt e André Oyer. Masco 50 Golf fará uma parte no torneio onde o ganador não resulta Maurice de Lisle e Mike de Lisle com net 63. Na de dois lugar, Papi de Lisle e Kim Telemann com net 64. E na de três lugar, Miguel Roja e Edson Kelly com net 65. O time formado por Dirk Kuyt e Oliver Riding não ganha o torneio, pero sí está tem um challenge contra André Oyer e Cisco Kwan. Camina o time de Kuyt e Riding a Ghana. Ja, dit is leuke ontspanning. Ik hou van sport, vooral van voetbal, maar ik vind golf ook heel erg leuk. Normaal gesproken met voetbal heb ik niet zoveel tijd, maar nu ik op vakantie ben heb ik alle tijd om af en toe te spelen. En waar kan het beter dan op Aruba? De wind was een beetje vervelend. Ja, nee, maar we hebben heel goed gespeeld. We hebben van onze vrienden in het geel hebben een pak slaag gegeven. Dus ik heb een geweldige dag en een geweldig begin van het weekend. Over het voetballen, wat denk je van Van Gaal bij Manchester? Ik heb die wedstrijd woensdag gezien. Wat denk je van Van Gaal bij Manchester? Ik heb niet de eerste wedstrijd gezien tegen LA Galaxy. Maar ja, Van Gaal is een trainer van wereldklasse. En ik weet zeker dat hij het daar goed gaat doen. En ik wens hem alle succes. Het is moeilijk. Het is moeilijk. Maar het is wel een uitdaging altijd om te spelen. Ja. Altijd. Ja? En hoe je het met je partner? Denk je het goed? Ja, mijn partner was echt goed vandaag. Ja? Cisco speelde echt. Ja, die heeft ons er doorheen getrokken naar de overwinning. Ja. Heel goed. Over het voetbal, goed denk je van Van Gaal bij Manchester United? Ja, die gaat zeker slagen daar, natuurlijk. Als je kijkt hoe het nu op het WK is gegaan, tuurlijk, kan alleen maar goed gaan. Ben je een goede trainer, vind je hem een goede trainer? Ja, sowieso. Ja. En erg streng? Geen twijfel, ja. Heel streng, ja. Maar dat is goed, toch? Dat is goed. Heel goed. Great pa back na Aruba, sempre basta or boya kinang bata sindia calor jehende nang anto e destinasyon anto basta bata recordabo kung bong tempo tabata kung mabibe kinang. Ja, okay, madis dito mo stop de mi carriera mi tatrando nung Fairmont na Acapulco. Un hotel 1800 camper, dos campos di cancha di golf que men mi timi manang yeng. Pero ya, para crecer mi mestrasi algo así, nanto me topo contento con una firma Kutru, nanto con la compañía de manejo de golf más grande en el mundo, nanto me trapa na Acapulco. Que me es un stop grande como tuma, pero no estoy feliz na Acapulco, nanto no se puede reclamar. Je invitatie ko bahay pa ang Kuyt ko Oyer bom por ninguém. No, bosan toevallig tayo kumato pa na Aruba dia sa pasa. Of mas ko dia sa pasando, nós temos contato diariamente, dia com social media biro fácil, que men una ko nanta na mundo durante di mundial tour wega promei depois de wega mit chat ko dera kanto nós biro bong amigo anto junto com Cisco nós temos relasyon anto na bisami okay nanda bi Aruba pa mi un par dia pa nós golf aveta tinha torneio na Tierra del Sol como nós tura bin join dinge coisa que passa um evento mio possível. Como el torneo me va, ¿cómo? No, Derek tremendo. Sin Derek, pero no se asuta ng, ay, nantabay kas ba yora? Só tá maos na, sí, maos. Bom, é ambiente dat helemaal niet sempre. Per ambiente jogando com um par de amigos, me considerando que é hopi leuk. Dus nós tá um bom match, pero bara na gana nós. Sim, não é na assuta nós. Me dá admitir sei, pero nós vai ter revenge jamás me tegere. Jamás tem revenge. Sim. Que hora revenge? Você não me vai. Shetori mainta. Sung eu agora vim Shetori mainta. Correctamente. Sim, está só que o Dirk Kuyt, o Oyer, o Oliver Riding, isso quanto, mas ainda se tornando tinha wega de revancha. E viento molestiana o Veroni, assim é que eu te viento. Me te imaginar. Permanente piso, ¿no? Botín e cancha, ambiente também como tengo con esse te hobby viaje não te considerar. Esse tá assim full golf. Diferente, sim. É ambiente de hobby agradável. É hobby agradável, dá para praia, gezellig, que bem coisa. E pressão tá mais para quem tá ganhando outro que quem tá ganhando torneio. Quem ganha torneio. Não para Sanchez. Tá hobby leuk. Irani, ela é uma boa experiência, mas invitação para dois outros wega, mas estou aqui nós para ainda.